De rechter oordeelde deze week dat het bedrijf Limburgs Uitje van ondernemer Kai Rijnen uitsluitend gebruik mag maken van het terrein aan de Hazenhorstweg als accommodatie voor overnachtingen, waar het organiseren van spellen een nevenactiviteit is. Als het bedrijf zich niet aan die voorwaarden houdt, moeten eerder door de gemeente Horst aan de Maas opgelegde dwangsommen betaald worden. De gemeente Horst aan de Maas dreigde de ondernemer met een dwangsom van maximaal €30.000 als hij de spelactiviteiten op het terrein niet zou staken. Rijner van Limburgs Uitje reageerde op de uitspraak van de rechter. De groepsaccommodatie komt terug in een nieuw concept, een all-in groepsaccommodatie. De ondernemer gaat vanaf oktober overnachtingen op het terrein combineren met mogelijkheden om het frietwagen, een barbecue of een ontbijt te boeken. Dat mag samengaan met de spellen die de Panningse ondernemer tot nu toe organiseerde op het terrein. Na een geslaagde proef in Eggel, Koningslust en Panningen wordt niet dit jaar, maar volgend jaar de nieuwe manier van afval inzamelen uitgebreid naar andere kernen in de gemeente Pelen-Maas. Door het besluit om in alle kernen de afvalinzameling door de gemeente zelf uit te gaan voeren, is een langere voorbereidingstijd nodig en wordt de invoering in de andere kernen uitgesteld. De exacte overgangsdatum en welke kernen op dat moment op de nieuwe manier van afval gaan inzamelen, zijn op dit moment niet bekend. De oorspronkelijke planning was om in september in de hele gemeente over te gaan naar de nieuwe manier van afvalinzameling. De overgang naar één inzamelsysteem voor de hele gemeente wordt op dit moment voorbereid. Dat betekent onder andere dat er nieuwe afvalwagens moeten worden aangekocht via een aanbestedingstraject. Ook de bedrijfsvoering moet worden aangepast met één inzamelsysteem. Om dit proces zorgvuldig te doorlopen is gekozen om pas in 2016 de nieuwe manier van afvalinzameling uit te breiden naar de andere kernen in de gemeente.